En zo hoog was ongeveer Roemenië. Het hoogtepunt van de avond. Want wij houden het nu over het Eurovisie Songfestival. Hebt u het Eurovisie Songfestival gezien? Nee. Waar ga je het over hebben? Hebben we het wel willen zien? Nee, eigenlijk niet. Waarom zou u het niet willen zien? Omdat er andere dingen op tv waren. Zoals? Een film. Wat vond jij eigenlijk van het Eurovisie Songfestival? Weet niet, ik heb niet gekeken, maar wat vond jij ervan? Hilarisch met gillende Dracula van Roemenië. Dat klinkt meer als, hoe heet dat ook alweer? Opera. Ja, opera in de achtbaan zeker. Ooit opera geluisterd in de achtbaan dan? Nee hè? Hoe weet je dan dat het klinkt als opera in de achtbaan? Nou, in ieder geval net zoals dit. Nou, waarom vind jij het eigenlijk eerlijk dat Denemarken heeft gewonnen? Weet niet, ik heb niet gekeken, tweede keer. Maar vond jij het eerlijk? Ik weet het eigenlijk ook niet, want ik mocht niet zo lang opblijven. Hebt u naar het Eurovisie Songfestival gekeken? Ja. Wat vond u ervan? Ik vond het veel dezelfde nummers. Min of meer. Weet u ook wie er gewonnen heeft? Denemarken. Vond u dat Denemarken oprecht heeft gewonnen of Nee. waarom dan niet? Omdat ik het heel veel vond lijken op een ander nummer. Op een aantal andere nummers. Ik kan even niet zo gauw uit mijn hoofd zeggen welke. Maar het kwam me wel heel erg bekend voor. Van het Eurovisie Songfestival. Ik vond het hartstikke leuk om naar te kijken. Veel hilarisch ook, met Roemenië. En vond je dat Denemarken oprecht heeft gewonnen? Nou, ik heb geen flauw idee, want ik heb Denemarken niet gezien. Ik moest op tijd naar bed. Mevrouw, heeft u naar het Eurovisie Songfestival gekeken? Ja, daar heb ik naar gekeken. En wat vond u ervan? Heel mooi. Oké, weet u ook wie er heeft gewonnen? Wie was het ook alweer? Denemarken. Wat vond jij van het Eurovisie Songfestival? Ik heb niet gekeken, ik zat een leuke film te kijken. Oké, had jij gehoopt dat Nederland zou winnen? Nee, dat lied van hun ook echt een pokkenlied. Waarom vind jij... Wat voor lied was het ook weer? Dat weet ik zelf niet meer, maar het was gewoon een pokkenlied. Oké.